Maar lekker. Lumpia? Lumpia. Lumpia? Ja, heb je geen kaart? Lumpia? Ja, alleen lumpia's. Maar je bent nu kroepoek. Dan nog een kroephoek. Kroepoek en lumpia, 2 lumpia's, want die zit toch zo lekker. Ik ben wel benieuwd zeker. Ja, dat is. Lekker. Je bent niet wat. Ik heb ook wel honger. Niks tegen. Weet dat volgt dan al? En dan hou je op, dat is niks. Dat is niks om te zeggen. Hoe lang duurt het? Wow. 10 minuutjes? Ik denk dat het Oh! Wat dat dik is ook, hè? Ja. Oh! Wat slecht, hè? Wat is dit? Wat is dit? Wat is dat hier? Wat is dit? Oh, in de jager staat hij. Heb je nog ja, niet zeker. gezien? Oh ja. Ik gooi gewoon een lumpia. Oh. Oh! Een brunch. Dat bruint! Een brunch. Hier! Weg. Rustig! Bel hem een lunch weer. Is er even? Nee, er ook nog.